Verhuisploegen laden de huisrieën van de wenningen van de heegste etage in containers. Bewenners maaien er net bij, want dat is te gevaarlijk. Het enigste dat ze eraan kennen is tasjen. Als we maar voorzichtig doen. Ja, nou, ik heb wel vertrouwen in hoor. Het is wel een professioneel verhuisbedrijf, maar ik vind het wel jammer dat we er zelf niet in mogen. Ik wij maaien net mijn boppeta. Daarom hebben we een van de verhuizers een camera op een helm meejoen. Joert worden 4 wenningen leeghellen. De verhuisbedrijven denken dat ze 3 weken nodig gaan voor de hele flat. De containers worden direct naar de vervangende wenruimte vervierd. Eerst worden de mensen met een hierwenning verhuizen, daarna de keepers. Hoe de oorzaak van het instorten van de galerij zal gauw duidelijkheid komen, denkt Woon Friesland. Het onderzoek zelf zal nog wel weken gaan duren. We hebben er wel op aangedrongen dat zo snel mogelijk toch dingen bekend worden van wat is er gebeurd. Anders dan krijg je toch te veel speculaties. En wij verwachten eigenlijk dat morgen al een soort voorlopig tussentijds verslag komt. In ieder geval van de 5e etage van wat er nou aan de hand was en wat er dan gebeurd is. Dat zegt nog niets over alles, maar dat geeft wel een indicatie van wat er aan de hand was.